Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren. Vandaag weer maandag, 13 april. Met de dagelijks, tweedagelijks, driedagelijkse updates zoals u wil. Maar even met informatie zoals die ook in de persconferentie is gegeven vandaag, maar nu in het Nederlands. Laat ik beginnen met de telling. We zijn nog steeds op dezelfde 14, nog steeds inconclusief. En dan zijn er wel een paar mensen bijgekomen die weer tot genezen verklaard zijn. Dus 10 mensen zijn genezen. 1 ligt nog in het ziekenhuis. 1, zoals u weet, is overleden. En 2 mensen die worden nog vervolgd thuis in isolatie. En er is nog eentje die inconclusief is. En die volgen we ook. We doen alsof die wel positief is, totdat we zeker weten dat dat niet zo is. Dus dat zijn de mensen die we vervolgen. En op zich is dat bemoedigend dat we nog steeds op diezelfde 14 zijn. Maar we zijn er nog niet. We moeten even uitkijken. Het ging er vandaag om in de persconferentie. Er is beloofd na 2 weken dat er een evaluatie zal plaatsvinden om te kijken hoe ver we nu gaan. Wat is de stand? Hoe lang gaat het nog duren? Wat gaan we doen? U weet natuurlijk dat de hele wereld bezig is met dezelfde problematiek, met dezelfde problemen te tackelen. Te kijken hoe moet je deescaleren, wat is slim, wat is niet slim. De waarheid is, een heleboel, meeste landen weten dat helemaal niet. En het is een beetje trial by error. En dat moeten we even kijken wat nou het beste uitpakt. Er zijn natuurlijk heel veel commentaar, heel veel kritiek. Natuurlijk heeft iedereen een mening. Dat is allemaal wel leuk en wel. Maar whatever je doet heeft ook consequenties. Dus dat wil ik u alleen even vandaag uitleggen. Ik ga u vandaag eigenlijk een korte presentatie geven van, en even terug in de tijd. Het meeste zal wel een herhaling zijn. De meeste van u kennen het verhaal al. Maar even de boel op een rijtje te zetten. Wat hebben we gedaan? Waarom hebben we dat gedaan? En waarom is dat van belang voor de toekomst? Voor wat we dan nu naartoe moeten gaan. Dit is een plaatje van een update van hoe de stand van zaken is. Wat we hier hebben geprobeerd te doen is aangeven. Wat u ziet is die rode balkjes. Dat zijn de aantal nieuwe gevallen op die datum. Hier zijn de data. Dit is ongeveer rond 10, 11, 7, 8, 9 maart. Die oranje balken zijn eigenlijk wanneer mensen begonnen met symptomen. De rode balken is wanneer ze zich bij ons hebben gepresenteerd en wanneer ze een positieve test hebben gehad. Dat is van belang, omdat je ziet dat er nogal wat dagen tussen zitten. En in die tussenliggende dagen hebben mensen best de ziekte kunnen verspreiden. Ze beginnen met symptomen, denken misschien niet aan COVID, gaan niet naar de dokter, bellen verder niemand op. En pas na enkele dagen komt dat contact tot stand. En dan gaan we testen. Een aantal mensen zijn uit zichzelf thuisgebleven en een aantal mensen niet. Dus dit heeft er iets mee te maken. Deze delay is van belang om te noemen. Omdat iets heeft te maken en inzicht geeft van nou, waar moet je rekening mee houden in je tijdspannen en je reikwijdte. En hoe ver een ziekte zich verder kan uitbreiden, ja of nee. Wat u verder op het beeld ziet, dat zijn 2 andere assen op de zogenaamde y-as. Dit zijn de absolute nummers van de mensen. En hier ziet u de cumulatieve nummers van in totaal hoeveel mensen, hoe heeft zich dat ontwikkeld. U ziet het is een hele laag bij de grond liggende lijn over het totaal aantal mensen die bevestigd zijn met corona. En eigenlijk is dat niet helemaal juist. Dat grafiek moet hoger op liggen tot hier. We hebben iets van 240 mensen getest ongeveer. En dat is van belang dat je ziet, dus het aantal testen zit hier, het aantal positieven zit hier. Dat wil zeggen dat ongeveer 6% van de mensen die getest zijn, die zijn positief. Dat is een belangrijk getal, dat moet u even vasthouden. En al die mensen die getest zijn, dat is vrij liberaal nog, want dat is ook nog mensen die vanuit het ziekenhuis zijn getest. Die testen wat wijder, want die moeten wel iets volledige zekerheid hebben dat geen mensen die met corona in het ziekenhuis binnenkomen, want daar zitten juist mensen uit een risicogroep in. Dus die testen wat breder, dat is ook ziekenhuispersoneel met anderen die daar ziek zijn. Maar wel met symptomen, dus niet mensen die asymptomatisch zijn. Mensen die asymptomatisch zijn, als je ze gaat testen, dan is de kans heel groot dat je die negatief test. In ieder geval is het zo dat je totaal aantal testen, dus de mensen die je getest hebben, dat zijn mensen allemaal met symptomen, of licht of wat zwaarder, wat specifieker die door ons getest zijn. Maar in de 240 mensen getest met symptomen en maar 6% is positief. Dat getal is belangrijk, want hoe lager die percentage, hoe waarschijnlijker het is dat dat inderdaad een reëel beeld geeft, dat het inderdaad wel klopt, dat dat een reëel beeld geeft van wat er in het algemeen op je eiland gaande is.
Wat was ook alweer het doel van die maatregelen? We hebben al die maatregelen getroffen, laten we even teruggaan. In deze periode hebben we de grenzen gesloten, met name voor de EU. Waarom de EU? Want de meeste mensen die wij ook zagen, dat waren mensen die uit Nederland kwamen, specifiek uit Brabant. En dat hebben we dus de grenzen gesloten voor waar het gaande was in Europa op dat moment, waar de meeste kans was om ook besmet te raken en dat ook terug te brengen naar Curaçao. Kort daarna besloten we om de grenzen te sluiten ook voor buiten Europa. Ook vanwege de ontwikkeling in de VS en dat we ook daaruit toeristen krijgen en mensen uit de buurt. En daarop weer kwam een periode waarin er de grenzen helemaal werd gesloten voor iedereen. Dus hier bleven we nog open voor ingezetenen. Hier werd ook voor ingezetenen de boel op slot gezet. En vervolgens is hier ook de lockdown gekomen, zoals we dat hebben genoemd. Dus dat je ook na 30 maart, dat er, behalve dat er de avondklok was al een paar dagen ervoor, was er daarna een lockdown omdat wij te maken kregen met lokale transmissie. En toen was het moment aangebroken om ook binnenishuis de bewegingen te limiteren en proberen die lokale transmissie zo goed als mogelijk te beperken. Wat waren het doel van die maatregelen tot nu toe? Iedereen heeft het over flatten the curve. Maar dames en heren, ik heb een verrassing voor u. Dat was helemaal niet ons doel. Ons doel was crush the curve. Maak hem helemaal stuk. Niet flatten, maar gewoon helemaal weg. En waarom was dat nodig? Omdat als we dat anders deden, we hebben allerlei modellen laten maken, we hebben zelf modellen zitten bouwen. Maar die modellen, die zien er wel leuk uit, maar die zijn eigenlijk niet helemaal oké. En dat is niet de schuld van de modelbouwers, het is niet de schuld van die modellen. Het komt omdat er relatief een klein aantal data zijn op basis waarvan we moeten werken. En dan zijn die modellen minder nauwkeurig. Dan is de margin of error, dus de foutpercentage die je kunt inbouwen, die is te groot. En daar kun je dus minder goed op voorspellen. Maar dat is niet zo belangrijk, want alle modellen laten wel 1 ding of 2 dingen zien die wel van belang zijn. Wat zij laten zien is dat als er lokale transmissie is, dat dan de toename van gevallen op jouw eiland exponentieel kan toenemen. En dat dat in een hele korte tijd kan, dat is 1. 2, wat het ook laat zien, is dat je binnen een mum van tijd aan je maximum zit van bijvoorbeeld je IC-capaciteit, je ziekenhuisbeddencapaciteit. Dus wat je krijgt, een rap tempo, als je niks doet, is dat veel mensen sterven aan die COVID. Zorgwerkers komen in de problemen, die worden ook besmet en die worden gedemoraliseerd omdat ze zien dat ze tegen de bierkaai op aan het vechten zijn. Ze kunnen dat niet. Het zorgsysteem stort in. Mensen gaan ook dood aan andere dingen dan COVID. Die worden ziek, die krijgen andere dingen. Als dit gebeurt en je zorgsysteem in elkaar stort, krijg je juist grootschalige paniek, wat voor ons een nog veel groter probleem gaat opleveren. En het is een economische ramp die zijn weergaan niet kent. En waar het om gaat, dames en heren, is dit. Is dat er geen tijd is om te wachten, om te kijken of die voorspelling wel klopt, ja of nee. Want als je maar 1 of 2 dagen te lang wacht, dan ben je al aan die tax en dan is de hek van de dam. En dan heb je een probleem. Dus er is geen tijd voor wait and see. Er is geen tijd om rustig te zitten, even kijken wat er gebeurt en daarna pas beslissen. Die tijd is jou niet gegund. Het is bijna een soort aan-uitknop. Het is of wel of niet en ertussenin is er geen ruimte om te bewegen. Het is niet dat je de luxe hebt om af te wachten en kijken wat er gebeurt. Die luxe is er niet met dit soort snel verspreidende dingen als je geen maatregelen neemt. We hebben ons doel bereikt. We denken van wel. Maar die data zijn inderdaad schaars. Dus we moeten het hebben op basis waarvan. Maar waarom denken we dat wel? Wat weten we wel? Dat er, wat ik al eerder zei, slechts een klein percentage positief test. En hoe lager dat getal, hoe lager die percentage, hoe dichter je waarschijnlijk bij juist een afspiegeling krijgt van wat er gebeurt. We zien dagelijks dat er helemaal niet zoveel gevallen bijkomen die zich uit zichzelf melden dan wel die aangemeld worden van de huisartsen. We zien steeds minder die aangemeld worden. En er zijn zeker, wat ik al eerder zei, is niet zoveel mensen zo ziek dat ze niet naar het ziekenhuis gaan. Want als die 80-20% regeling treft, dan hadden we veel meer, en als er veel meer mensen wijdverspreiding zou zijn op het eiland, zou je veel meer zieke mensen moeten zien in het ziekenhuis. Die zien wij niet. Die zijn er niet. Ik kan wel op mijn hoofd gaan staan, maar ze zijn er niet. Dus er wordt wel getest. Ik heb al aangegeven wat daar de beperkingen in zijn,
Er zijn meer beperkingen, maar dat doet er nu niet aan toe. Maar je gebruikt andere indicatoren om te kijken waar jij bent. En dat moet je wel doen op een klein eiland, met de capaciteiten die we hebben. Dit zijn harde indicatoren. En we hebben onze syndromic surveillance. Nou, hoe ziet dat eruit? Ik heb het wel eens vaker verteld. We hebben een groep van 11 huisartsen die verspreid zijn over het eiland. Die hebben een representatieve beeld. Die geven dat wekelijks al de afgelopen 12, 13 jaar. Die rapporteren wekelijks over, het staat hier verkeerd, het is alleen maar koorts, maar koorts met respiratoire symptomen moet het zijn. Dit gaat over respiratoire dingen, dit beeld, maar ze rapporteren over andere beelden ook. Het gaat over een algemeen beeld over infectieziektes. Die rode lijn is je bovenste, je hogere eind van de gemiddelde per week. En de groene curve is de lagere schaal gemiddelde. Misschien is dat te ingewikkeld, maar dat doet er niet aan toe. Die groene lijnen, die zijn de huidige getallen van dit jaar. Dit is 2020. Dit zijn de eerste 14 weken van dit jaar. Je ziet in het begin van het jaar waren een paar pieken. En we weten wat dat waren, want als we die pieken zien, laten we testen. En wat wij getest hebben zijn influenza's. Influenza A, influenza B, er waren ook RSV's. Dit hebben we getest en het zijn dezelfde types die circuleren in de Verenigde Staten dan wel in Nederland. En hierna begint het COVID-verhaal. En wat zie je nu hier? Je ziet een afname. Nou kan dat op verschillende dingen duiden. Het kan duiden omdat we juist een lockdown hebben gezegd en hebben geroepen dat mensen zoveel mogelijk juist thuis moeten blijven en niet naar de dokter gaan. Maar ze bellen hun wel op en dat wordt meegenomen in de turven. Maar, dus het kan best zijn dat er minder mensen komen. Maar we weten ook dat er een angstcomponent is. Dat maakt dat mensen juist eerder gaan en eerder melden bij de dokter bij bepaalde klachten. Met klachten wat ze anders niet bij de dokter hadden gemeld. Het kan dus best zijn dat dit juist een uitmiddeling is van die twee uiteinden. En dat dit wel degelijk overeenkomt met datgene wat wij ook zien in de praktijk. In ieder geval geeft je syndromic surveillance niet direct aanleiding te denken dat er iets anders gaande is dan wat wij zien middels de andere indicatoren die ik heb genoemd. Dit is van belang, want omdat we deze mensen die dit toch al doen voor ons, al 12, 13 jaar lang, en dit geeft een representatief beeld van wat er op het eiland gebeurt, dat we hetzelfde systeem gaan gebruiken door deze mensen, deze artsen die hieraan meedoen, die een representatief beeld geven van het eiland, om hun te vragen om de mensen die bij zich melden met deze syndromen, met een syndroom die lijkt op COVID, dus respiratoire dingen met of zonder koorts, etc., dat we deze mensen vragen om nou iedereen die bij hen komt met die klachten, om die maar ook te testen. Behalve het systeem dat we nu al gebruiken om te testen. Als je crusht dus, even samenvattend van wat ik eerder zei, die economie krijgt een enorme klap, dat is waar, maar die is hoogstwaarschijnlijk minder erg dan als je niks had gedaan. Dan wel als je had afgewacht. Er komt iets anders bij. Als je in één keer een forse klap uitdeelt, dan kan je makkelijker eerder naar voren gaan, daarna. Dan kan je eerder aan je recovery werken. Dus in het Engels, if you crush it quickly, you can move on quickly. Dat komt niet van mij, dit komt van meneer Pueyo. Heel veel van jullie hebben die app al misschien wel gezien. Dat is over de hammer en de dance. En dit is wat hij zegt. Ik denk dat hij gelijk heeft. Ik denk dat het inderdaad zo is. Natuurlijk deel je een enorme klap uit. Maar als je meteen de ding indampt, dan kan je ook sneller met maatregelen komen om weer sneller terug te komen. Hoe werkt dat? Je moet eerst een aantal dingen doen. Dus voordat je de maatregelen die we intern hebben genomen kunt laten vieren, moet je eerst twee dingen hebben. Je moet eerst weten, hoe zit het met die uitbraak? Is het wat wij denken of is er iets anders aan de hand? En wat hebben we nodig om een volgende fase in te gaan? Dus wat moet in place zijn? Omdat de waarheid is, dames en heren, niemand op de aardbodem was voorbereid op dit. Iedereen moest spelen, play by ear. Kijk maar wat er in Nederland gebeurt. Kijk maar Italië, kijk maar naar Amerika, kijk maar ook naar China. Kijk naar overal waar het is. We moeten spelen met iets nieuws, we moeten reageren op iets nieuws. We weten niet precies wat het is, we weten ook niet precies hoe het zich gedraagt. Gaandeweg komt er steeds meer informatie. Gaandeweg moeten we aanpassen aan wat we doen en hoe we dat doen. Er komt steeds nieuwe informatie bij. Het is maar 3 maanden dat we überhaupt met het nieuwe virus aan het dealen zijn. Dus eigenlijk is de kennis redelijk beperkt. En dit door een flinke deuk te slaan en te zorgen dat je geen transmissie meer hebt, geeft jou de tijd om dingen wel in place te zetten die je niet had.
Om ervoor te zorgen dat als er wel een uitbraak komt later, dat je dat beter kunt handelen. Dat heb je nu nodig. Daar moet je nu aan werken. Daarbij moet je bedenken dat er al wereldwijd een schaarste is. Dus persoonlijke beschermingsmaterialen, daar is al een schaarste. Omdat iedereen dat vraagt. Omdat iedereen dat wil. Omdat iedereen voor hetzelfde zit als wij voor zitten. Dus makkelijk is het ook niet om mensen om dingen te krijgen. Je bestelt ze wel, maar dat wil niet zeggen dat je alles krijgt wat je wil. Dus daar zit een soort spanningsveld tussen. Je hebt dus iets tijd nodig om dat te regelen. Nou, hoe zit het nou met die uitbraak? Je kunt zeggen, wacht 2 weken. Evalueer wanneer er nieuwe gevallen zijn, waar die er zijn. Is het lokale transmissie? Komt het door een contact? Is het niet door een contact? Is het heel iets nieuws, et cetera? Dat hebben we die afgelopen 2 weken ook gedaan. Dus dit kan je zeggen, want formeel heb je 2 incubatieperiodes nodig. Nou, incubatietijd, zoals ik al eerder zei, is een periode tussen geïnfecteerd raken en ziek worden. En dat is maximaal 14 dagen. Waarschijnlijk is het meer rond de 5 tot 7, maar het kan uitlopen en daar zit dus een stukje garantie tussen. Dus je neemt al het maximale 14 dagen. En eigenlijk moet je 2 keer die 14 dagen nemen. Waarom? Want als je besmet raakt rondom die 14 dagen, dus rondom de 13e of 14e dag of 12e dag voor mijn part, dan kan het best zijn dat je pas ziek wordt die paar dagen daarna. Dus wel in de periode daarna. Als dat ongemerkt gaat, kan dat best tot een spreiding leiden. Daarom doe je er goed aan theoretisch om 2 keer die of de incubatieperiode, om die op te volgen en te kijken wat er gebeurt. Je kunt waarschijnlijk wel wat meer relaxen als je denkt dat er niet veel verspreiding is. Maar eigenlijk weet je dat niet zeker. Vandaar dat we juist ook die data, tenminste nog deze week, tenminste nog 1 week data vergaren via die syndromic surveillance, die ons kan vertellen, klopt het wat we denken of zitten we ernaast? Ja, of is het meer verspreid dan wat we denken? Die tijd, om dat beter te weten, is 1, maar 2, om je ook extra te kunnen voorbereiden, zodat je die transitie ook beter en meer safe kunt maken. Bereiden op de volgende fase. Je moet dat doen, omdat je, als er wel wat gebeurt, terwijl je in de volgende fase bent, wil je dat niet terugdraaien. Je wil niet teruggaan naar diezelfde ellende. Dat moet wel anders eruit zien, zodat je, wat ik net zei, daarmee kan dealen op een betere manier. Zodat je beter op voorbereid bent. En dat is het doel van die volgende fase. Waar moet aan gedacht worden voor je kunt deescaleren? Je moet dus zorgen dat je die healthcare system, je gezondheidszorgsysteem, je zorgsysteem, iets meer body kunt geven voor het geval dat het wel leidt tot een toename. Waarbij als het zou leiden tot een toename, je hebt geen Duitsland naast de deur zoals Nederland dat heeft om mensen daar naartoe te sturen naar de IC te gaan. Je hebt niemand naast de deur naar wie je het kan toestaan, want de mensen naast jouw deur, die hebben hetzelfde probleem als dat jij hebt. Je kunt ze niet naar Nederland sturen, je kunt ze niet naar de eilanden in onze buurt sturen. Je moet maar zelf zorgen dat je dan wel tenminste iets meer opvangmogelijkheden hebt om ermee om te kunnen gaan, mocht dat nodig zijn. Dus, je moet kijken naar je aantal IC-bedden, je moet kijken naar je personeel, je moet kijken of je die teams hebt, je moet kijken of je de materiaal en de middelen hebt, en de geneesmiddelen hebt, en de materiaal die je gebruikt om mensen te beschermen. Je moet zorgen dat het bij de juiste groepen terechtkomt. Ziekenhuizen, tandartsen, huisartsen, thuiszorg, ouderenzorg, noem maar op. En je moet zorgen dat die mensen er ook weten hoe ze ermee om moeten gaan. Want als je dat niet elke dag gebruikt, dan weten zij, daar zijn ze ook niet in getraind. Dus de mensen moeten getraind worden. Je moet niet alleen de middelen hebben, maar die moeten ook wel weten hoe ze het moeten gebruiken. Is ook nieuw voor de artsen, voor de verpleegkundigen. Dus, samengevat. Wij moeten zorgen voor een tweede fase. Dat de zorg klaar is, dat de samenleving klaar is, dat wij weten dat die social distance en hygiënische maatregelen, dat dat niet klaar is na dit. Dit gaat nog een tijdje door. Juist omdat wij nog moeten toewerken naar die grenzen open te maken. En als die grenzen open zijn, kan je herintroductie van het virus krijgen. Sure. Er zijn ook mensen die praten over immuniteit. En waarom hebben we dat niet gedaan? Daar word ik ook dagelijks over geappt van zo bouw je toch geen immuniteit op, je moet losser zijn. Laat me dat even adresseren. Die immuniteitsverhaal, shaky business.
Die immuniteitsverhaal, je hebt minstens 60 tot 70% herd immunity nodig. Die bouw je niet op door een paar lichte maatregelen te treffen, dat inderdaad een paar mensen meer ziek worden. Dat is geen opbouw van herd immunity. Als je die herd immunity wil opbouwen, heb je het over 60 of 70% van je populatie die dan immuun is. En als je dat wil bewerkstelligen, gaat dat gepaard met meer doden. Geheid. Gaat dat gepaard met een ontiegelijke aanslag op je zorgsysteem, met alle dingen wat ik daarvoor heb verteld. Dat is waar het mee gepaard gaat. Dus dat idee dat je gecontroleerd immuniteit kunt opbouwen, forget it. Dat is niet mogelijk, zeker niet op een klein eiland waar het zo nauw luistert. Gaat niet gebeuren. Daarom is dat nooit een optie geweest. Dus, wij moeten klaar zijn om te weten dat we voorlopig niet klaar zijn met die corona. Dat we wat wij roepen in termen van social distancing, dat wij roepen in termen van die hygiënische maatregelen, dat dat bijna een soort nieuw normaal zou moeten worden. Dat betekent niet dat je niet dichter of normale leven kunt hebben, maar als je eenmaal weet hoe je met elkaar moet omgaan, et cetera, dat betekent wel dat er misschien toch wel andere maatregelen getroffen moeten worden voor wat betreft je werkomstandigheden, voor wat betreft je normale uitgangsmogelijkheden, voor wat betreft hoeveel mensen dat je tegelijk in de supermarkt wil hebben. De dingen dat we nu doen, die zal dan op een andere manier gestructureerd moeten worden, willen wij met elkaar proberen de boel nog even in de gaten te kunnen houden. Dus wij moeten daar naartoe dat we toch op een andere manier met elkaar zullen moeten omgaan. Niet dat we als mensen niet meer als mensen moeten functioneren, juist wel, we moeten meer als mensen functioneren. Maar er zijn een paar maatregelen die we beter in de hand moeten houden. We moeten klaar zijn om die testen te kunnen uitvoeren. Dus als het is dat er een outbreak is, hebben we dan die capaciteiten. Hebben we genoeg mensen getraind? Weten we hoe we dat moeten doen? Zijn er andere testen mogelijk die misschien sneller kunnen reageren? Etcetera. Die dingen moeten we ook in place hebben. We moeten die epidemiologische ontwikkelingen beter kunnen volgen. En we moeten waarschijnlijk technologie gaan gebruiken om, als er gevallen zijn, om die te onderscheppen of die te traceren, ja of nee. Er zitten een heleboel haken en ogen aan, maar we moeten daaraan denken om hoe dat gaat. Goed, even terug. Wat hebben we gedaan? Ook dit is een grafiek die komt van Thomas Pueyo. Ik heb hem weer hergebruikt omdat ik het vind dat het handig weerspiegelt. Wat u hier ziet is, stel dat er in het begin helemaal niks was gebeurd. Dan krijg je deze rode lijn. Dat is doing nothing. U ziet het. De blauwe lijn is als je mitigeert. Als je zegt, nou, we doen wel wat dingen, maar niet zo ernstig, want we kunnen het wel aandenken. Foute boel. Waarschijnlijk even foute boel als niks doen. Misschien iets minder, not by much. Dit is wat wij hebben gedaan. Eigenlijk is het waarschijnlijk dit geweest. Dit is wat meneer Pueyo noemt de hamer. De hammer. En daarna, wanneer je weer open gaat, je probeert dit te bewerkstelligen. Dat is de dance. De dans. Wij zijn hier. En wat we willen proberen te doen, is dat we dit niet meer gaan krijgen. Of niet alsnog krijgen. We hebben alleen maar dit gehad. We willen het graag zo houden. Dit willen we niet. Dat is de bedoeling. Dat is wat er moet gebeuren in de volgende fase. Dus, je kunt niet meteen overgaan van het lockdown die we nu hebben, dan plotsklaps alles weer openzetten. Daarvoor zijn de risico's nog iets te groot. Juist omdat er pockets zijn, waarschijnlijk van mensen wel degelijk die lokale transmissie hebben, die we niet hebben ontdekt, die onder de radar liggen. Misschien is het allemaal niet zo erg, misschien valt het allemaal wel mee, maar we weten het nog niet helemaal zeker. En je moet dus daarom een beetje met beleid naar het weggaan van die lockdown. Niet plotseling alles openzetten, eerder stapsgewijs doen en gedurende de periode blijven evalueren, blijven wat kijken. Wat is het effect van elke maatregel? Welke maatregel heeft meer effect of minder effect? Hoe kunnen we dat het beste doen? Misschien sommige andere maatregelen in place stellen wanneer we een bepaalde weer weghalen. Daar een beetje mee spelen tot we een balans krijgen. En beginnen misschien met maatregelen opheffen die minder risico's veroorzaken voor verspreiding, maar toch wel een verlichting geven van hoe je ermee omgaat, ja of nee. Nou, wanneer de situatie onder controle is en je gezondheidszorgsysteem inderdaad goed voorbereid is en je denkt dat je de risico's wel aan kan, omdat je dit allemaal in place hebt, dan zijn er een aantal opties waar je aan kunt denken. Natuurlijk, het is een probleem. Zolang Nederland in de probleem is, de Verenigde Staten in de probleem is, moet je heel erg uitkijken. Maar als je dat wel doet, en als je besluit om de grenzen open te maken, dan moet in ieder geval duidelijk zijn dat iedereen van buitenaf verplicht zal zijn 14 dagen in quarantaine te zijn in het begin.
En dat kan best betekenen dat je mensen ergens ook plaatst, waardoor je ze makkelijk kunt bewaken, omdat dat als het in grote aantallen gaat gebeuren, je dat moeilijk in de smiezen hebt en dat je het niet kunt doen op de wijze waarop we het tot nu toe hebben gedaan. Hetgeen nog te bezien was en te behappen was, maar straks wordt het moeilijker. Dus je moet ook opvangplekken hebben en je moet ook voor deze mensen kunnen zorgen. Dus dat levert ook een belasting op. Je kunt ook besluiten dan op een gegeven moment alleen voor de landen die relatief schoon zijn van COVID-19, om die dan weer eerder binnen te laten, misschien ook wel met quarantaineregels, waarschijnlijk wel. Of, en als laatste, iedereen die binnenkomt, die krijgt een health alert en die moet zich melden. Als je er goed naar kijkt, is het eigenlijk het omgekeerde van wat we hebben gedaan. In het begin hebben we iedereen een health alert kaart gegeven. Vervolgens gingen we dit doen. Alleen landen die vrij waren, die mochten nog binnenkomen. En vervolgens hebben we de boel op slot gegooid. Dus het is eerder een soort omkering van wat we gedaan hebben, om dan weer een place te zetten in het deescaleren van het geheel. Welke mogelijkheden moet u aan denken of kunt u aan denken wanneer wij het hebben over het relaxen van de mogelijkheden? In ieder geval individuele, ja, er staat op oefeningen, maar wat we bedoelen is dus mensen die individueel op stap gaan elke ochtend of met een hond willen lopen, et cetera. Er is ook kritiek geweest, ja, wat is nou het probleem van waarom moest dat dicht? Natuurlijk, we kunnen bij iedereen die iets doet wat hij wil, zegt van waarom kan ik dat niet? Maar stelt u zich voor dat iedereen dat dan op een gegeven moment gaat doen. Ook mensen die het voor die tijd niet deden. Als we zeggen, ja, iedereen mag lopen in hun buurt, dan gaat ook iedereen lopen in die buurt. En als dat dan gewoon dichtbevolkt buurt is, dan heb je precies hetzelfde probleem. Dus er zijn wel degelijk redenen waarom we dingen doen zoals het moet. Maar dit zijn een soort van de dingen waarmee je in ieder geval wel slack kunt geven. Als je maar individueel dingen doet en je op afstand blijft van elkaar, dan zou er in principe op korte termijn daar open van kunnen komen. Je kunt ook take-outs laten organiseren. Ook al iets wat makkelijk kan. Je kunt bepaalde betaalde werkzaamheden wel laten verrichten, maar voor het grootste gedeelte mensen proberen meer te bewegen om van huis te werken. De bouw is iets waar je naar wil kijken. Je kunt denken aan aanpassing op den duur op het systeem van die kentekenplaten. Het hele uitgangspunt van thuisblijven, daar kan je overwegen hoe je dat gaat versoepelen. Die samenscholingsverbod kan je naar kijken of het echt nodig is om iedereen binnen 4 of 5 mensen bij elkaar, als ze maar afstand kunnen houden, misschien dat dat ook versoepeld kan worden. Je moet nadenken over die scholen openmaken. Waarom moet je dat doen? Want de kinderen die zijn al een hele tijd thuis. En voorlopig, als het zo doorgaat en er geen school meer is en er komt ook wel een grote vakantie aan, dat is maandenlang binnen huis halen. Dat is vragen om problemen. Dus als uitlaatklep en mogelijkheid, ook voor ouders, is het van belang om na te denken over toch die scholen open te zetten. Nou, dit zijn de soort dingen waar je aan kunt denken, die misschien niet zoveel risico's dragen of minder risico's dragen, of dat je dat in ieder geval in de gaten moet houden hoe dat gaat, om te bepalen of je dit nou misschien, we denken dat we nog misschien minstens een week nodig hebben om alles in place te hebben, maar misschien na evaluatie en nadat we een aantal dingen hebben, dat we kunnen kijken hoe kunnen we deze week daar nog verlichting aan geven of niet. Wat in ieder geval wel moet blijven, is die grootschalige evenementen, die blijven een no-no. Dat gaan we niet doen. Het feit dat we social distance moeten houden, dat blijft in plaats. Zowel op openbare plekken, op het werk, overal. Dat testen, isoleren, mensen in quarantaine stoppen, traceren, dat wordt natuurlijk een issue waar nu op gefocust moet zijn. Dat zijn de dingen waar we aan werken om te zorgen dat we dat beter kunnen doen dan tot nu toe. En we moeten werken aan mensen informeren, educatie, bewustwording, blijven roepen wat er aan de hand is en wat er eigenlijk nodig is om te gaan doen. Goed, dus waar het om gaat is, er wordt nu deze week, we hebben gezegd dat we minstens nog een week nodig hebben om proberen meer data te krijgen en extra dingen te doen ter voorbereiding, zodat wij klaar zijn voor de volgende fase wanneer we de boel open kunnen gaan. En ik laat zelf de deur op een kier. Het kan best zijn dat we later deze week, maar dat na evaluatie en bespreking ook binnen de ministerraad, kijken of een aantal hele simpele dingen wel iets meer ruimte voor bestaat om dat te kunnen. En dat we meer en meer richting het nieuwe normaal gaan. Nieuwe normaal, we hebben voorlopig nog met corona te maken en dat zal voorlopig ook wel zo blijven. Eén ding is dat ik alvast wel kan zeggen, vanaf morgen, dus dinsdag 14 april, de jeugdgezondheidszorg is weer open. Mensen kunnen bellen, afspraken maken,
consultatiebureau, vaccinatie, dat soort dingen. Dat geldt ook voor de Wit-Gele Kruis. En langzaam maar zeker zullen we toe moeten gaan dat die zorginstellingen, zowel het ziekenhuis als de huisartsenzorg, meer weer op peil komen. En dat zal allemaal niet kunnen gaan van 100% lockdown en de maatregelen die ze nu hebben genomen tot helemaal normaal. Maar voorzichtig aan moeten we wel stappen ondernemen dat we die achterstalligheid, met name mensen met chronische zorg, dat we dat niet nog langer laten oplopen. Dus daar zal nu ook aan gewerkt worden. Er is al discussie over. Er was al discussie over. Die is aan het doorgaan. Dat er hopelijk op korte termijn een weloverwogen plan komt met bescherming van de zorg zelf. Dat er een plan op tafel ligt en begonnen wordt om die zorg open te stellen op zo spoedig mogelijk termijn. Ik heb heel veel gepraat. Dank voor uw aandacht. Ik hoop dat het duidelijk was. En tot de volgende keer.